Hij mag gitaar stellen, Christophe, de zangmicrofoon erbij nemen. En we geven hem een geweldig applaus, want hij is verdiend de nieuwe nummer 1 in de Foute 128. Christophe en Sweet Caroline! Laten we alvast een klein beetje opwarmen voor wat jullie vanavond gewoon verwachten. Dus haal die handen maar boven. Oh. Was het de zon? Of was het een lentekriebel? Er is vandaag iets niet normaal. Toen het begon, werd het in één klap zomer. Want er gebeurde iets speciaals. Jij kwam voorbij. Wiene keek naar mij. Voelde jou zo dichtbij. We gaan hem doen. Sweet Caroline. Hey! God, dat was een goed gevoel. Ja. Sweet Caroline. Jij begrijpt wat ik bedoel. Voel ik me down? Heb ik een van die dagen? Wel, dan denk ik even aan jou. Want sinds die dag begint alles groen te kleuren. Want jij verwendt me met je lach. Jij bent van mij. Kijk naar mij. Ik voel jou zo dichtbij. Hey, Sweet Caroline. Ja. God, dat was een goed gevoel. Sweet Caroline. Jij begrijpt wat ik bedoel. Lieve vrienden, samen met jullie gaan we de Foute 128 afsluiten. We gaan ons klaarmaken voor Gent, maar doen we nog één plezier en haal voor de allerlaatste keer allemaal die handen boven! Sweet